Welkom bij de Omroep Friesland Mickey Mouse Competitie Derby Games. De sterkspeler van Heerenveen, Joey Veerman, neemt het op in de onvierde van Cambuur, Erik Schouten. Nou begonnen. Wij hebben 3 jaar samen gespeeld bij Volendam in het eerste, dus ja, daar ken ik hem eigenlijk van. En hoe zou je hem omschrijven? Dan ben ik benieuwd. Een mega sarcastische kerel. En de eerste 3 weken heeft hij me niet aangekeken bij het eerste. Zo'n speler is het een beetje. Wat zeg jij nou allemaal Ja, weer? zo is hij een beetje. Maar goed. Dat is, ik heb het hem uiteindelijk vergeven. Ik heb hem dus geholpen de eerste paar weken bij de club, omdat hij jong was. Voelde zich een beetje ongemakkelijk bij de grote jongens. Dus ja, dan neem je zo'n jongen gewoon mee op sleeptouw. En nou, uiteindelijk is het dit geworden. Dus, Heeft hij een beetje aan jou te danken eigenlijk? nou ja, hij kon nog wel aardig balletje trappen hoor, moet ik eerlijk bekennen. Dat zagen we wel gelijk. Dus daarmee hoefde hem niet echt te helpen. Alleen, ja, het eigenlijk datgene dat hij nog steeds heeft, hè, het omschakelen. Dat zeiden we toen al, maar goed, daar heb je niet zoveel van geleerd. Maar nee, het was altijd lekker als hij bij je hoorde, want dan werd er wel wat gescoord. Spel 1, dat is latjetrap. Maar, Oh god. Op klompen. juist. Zo. We laten we ons voor lenen schoten. Ja, ik wou net zeggen, we trappen hier ook even in. Jezus, wat is dit allemaal? Hè? God. Rustig. En nou moet ik hiermee Hoe dus een bedenken bal jullie dit trappen. nou zo? Ja. Ik ben ook bang dat dit gewoon pijn doet aan mijn voet. Ja, dat denk ik ook met deze houten dingen. Kan ik geen loppie doen? Nee. Ja, dit gaat hem echt nooit van zijn hele leven ook niet Moet worden. ik het zo even voordoen, man? Nee, dit ken niet schout. Ik heb deze dingen thuis ook. Oei. Ik denk dat... bijna. Deze ronde mag jij winnen, schout van mij. Oei. Ja, jij kreeg hem niet eens over dat ding. Slechter, jongen. Kijk eens. Maar hij schiet er gewoon 3 naast, hè? Nou, dan, Het staat 0-0. is een draadje, denk ik. Jo, wat jij? Ja, gelijkspelletje. Een draadje? Gelijkspelletje, prima. Dat is de wedstrijd van het seizoen, toch? Ja. Tenminste, dat begrijp, Ja, begrijp ik in Leeuwarden. Ik weet niet hoe het bij DKV bij ons is. ook, maar goed, hou op. ik weet er voor de rest ook niet zoveel van. Alleen dat, ja, dat het gek huis moet zijn. Alleen ja, zonder supporters is dat natuurlijk een stuk minder. Ik denk dat wij individueel betere spelers hebben, ja. Dat, nou ja, dat denk ik serieus. Alleen zij voetballen als team wel aardig op het moment. Ik denk dat wij er wel iets meer problemen mee hebben. Ja, want wat is het dan voor wedstrijd? Heerenveen gaat een beetje inzakken misschien waarschijnlijk. Ik weet niet wat de tactiek van Heerenveen wordt. Dat weet Joey beter, denk ik. Maar dan gaat hij niet zoveel over prijs Ik geven. denk niet dat wij denk gaan ik. inzakken. Dat ik wel prijs geef. Nee. Misschien dat wij wel gaan Niet ons, inzakken dan. hè? Misschien dat wij wel gaan inzakken dan. Nou, dat zou ik kennen. Ja, en kijken jullie er nog naar uit dat je elkaar misschien tegenkomt in het veld, in duels? Nou, ik hoop niet dat ik zo ver moet doordekken dat ik achter hem aan moet. Maar Ik loop wel even langs als ik de 1-0 ben. Schiet. ben je Heren, zijn jullie er klaar voor? Jazeker. Ja. 3, Ziet hij niks, zei hij? 2, 1, start! Dat telt gewoon. Kom terug, kom terug. Ja, ja. Komt hij Ik terug heb of er al niet? 2 geraakt nou, hè? Nou, dan komt hij nog een keer op zijn hoofd. Hij zei dat hij niks zag, toch? Oh, hij ziet wel wat, joh. Hij zei dat hij niet zag. Nou, Joey, gefeliciteerd met de winnaar van de Omroep Friesland Mickey Mouse Competitie Ja, dankjewel. Derby. Dankjewel. Dankjewel. Mickey Mouse competitie. Jongens, bedankt. Schout, bedankt, hè. Volgende keer hou ik gewoon met mijn goede been. Ook wel leuk, toch? Ja, dit was je goede been.